De Utrechtse gemeenteraad is akkoord met de plannen voor de westelijke stadsboulevard. De weg tussen de Einsteindreef in Overvecht en de Beneluxlaan in Kanaleiland krijgt een grondige opknapbeurt. Belangrijk onderdeel van de plannen is om de weg voor het grootste gedeelte uit te voeren in 2x1 rijbaan. Een groot deel van die route is nu 2x2 rijbanen. Met de plannen verdwijnt 30% van het asfalt op het traject. In 2019 gaat de eerste schop de grond in. In 2020 moet de westelijke stadsboulevard klaar zijn. Voetballer Wesley Sneijder heeft gisteravond in Utrecht kerstpakketten uitgedeeld aan klanten van de voedselbank. Hij deed dat bij voetbalclub DHSC in zijn oude wijk Ondiep, om de mensen in het zonnetje te zetten, aldus de voetballer. In totaal deelde de Record International 120 kerstpakketten uit. Erik ten Hag moet de nieuwe hoofdtrainer worden van Ajax, schrijft de Telegraaf. De voetbalclub uit Amsterdam is op zoek naar vervanging voor trainer Marcel Keizer. En het oog zou daarbij zijn gevallen op de huidige coach van FC Utrecht. Het gerucht over Ten Hag is nog niet door FC Utrecht of de trainer zelf bevestigd, maar komt op een interessant moment. Na de winterstop is de tweede wedstrijd van FC Utrecht tegen Ajax. Die wedstrijd wordt op 28 januari in de Galgenwaard gespeeld. Met een verdubbeling van de omzet kijkt Ouwehands Dierenpark positief terug op 2017. Dat zegt directeur De Lange tegen RTV Utrecht. Het succes is voor een groot deel te danken aan de twee reuzenpanda's die in april groots werden onthaald. De directie is tevreden, maar merkt ook dat de panda-hype aan het afnemen is. Zo bleek de aanleg van een speciale panda-parkeerplaats niet nodig te zijn. Tot besluit het weer. De dag begint bewolkt en nevelig, maar later wordt het zicht wat beter. Het wordt ongeveer 9 graden vandaag. Vanavond en vannacht blijft het bewolkt. Het koelt dan af naar 6 graden. Dit was U-nieuws. Kijk voor meer nieuws op onze app of op rtvutrecht.nl.